Hey Survival Runners, we zijn weer met een filmpje. Het is een tijdje geleden dat we iets van ons hebben laten horen. Heeft namelijk een reden. Na Survival Run Ede, de run van de gemiste derde plek. Nog steeds zeer. Heb ik namelijk een blessure opgelopen aan mijn knie. Ik weet nog niet precies wat het is. Het vermoeden is dat het aan de meniscus ligt. Dus ik heb Nede niet kunnen lopen. Waarschijnlijk gaat het vol over me ook niet worden. En kan ik me weer gaan richten op de runs in het voorjaar. Maar voor nu even een impressie van hoe ik dan train als ik niet kan rennen. Let's go. Nou, doe eens 3 borstlazontjes in een minuut. Net een oefening gedaan waarbij ik vooral moest trekken, borstlazon. Dus nu pak ik een oefening achteraan waarbij ik aan het duwen ben. Push-ups, pak hem op die stang. Dan zit ik niet met mijn polsen zo plat op de grond. Plus dan kan ik hem mooi diep aan mijn borst laten zakken. Vind ik wel fijn. Elleboog goed langs het lichaam. Core natuurlijk volledig aangespannen. En ik doe 5 setjes van 5. Waarbij ik langzaam naar beneden ga en explosief weer omhoog. Pak telkens ongeveer 1 minuutje rust tussendoor. Kijk wat jullie aan het doen is. Er zijn natuurlijk altijd hindernissen waarbij je je benen niet hoeft te gebruiken. Zoals korte touwtjes, triangels,
pakplank, monkey bars, dat soort dingen. Dus mocht je een blessure hebben aan de knie, iets anders aan je been, kun je die natuurlijk wel gewoon blijven pakken. Het enige waar je vaak op moet letten, is je landing. Dus rem jezelf als je weer naar beneden gaat, zodat je niet die schokbelasting krijgt als je weer op de grond komt. Ergens wel een klein beetje geluk bij een ongeluk, want mijn gripkracht was altijd al een van mijn zwakste punten. Nou verplicht ik mezelf wel om dat soort hindernissen elke keer te pakken. Dus wie weet kom ik er uiteindelijk sterker uit. Denk het wel. Come on, ja, vlieg erin. Go, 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 tak, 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 kom maar. Hop, de bovenop. Beide benen, hop. Juist. Vingerhoofdje. Niet te hoog, klasse. Draaien. Hop, laat je vallen. En zijkant, go.